wacht nog op jou. Dat zit je familie toch? Dat is allemaal daar, hè? Allemaal armen voor de overal. Heren, voor de overal. Kortslag naar rechts. Kortslag naar rechts. Kortslag gezicht naar de zuur. Marika! En deze is unaniem. Unaniem, dat betekent dat alle juryleden vinden dat hij de beste is. En dan mogen jullie schreeuwen. Nummer 72. Onze overal winnaar van vandaag. En de heren Lensdienst. Rami Smiley. Een grote applaus voor